Het gouvernement in Brussel heeft beslist de algemene mobilisatie af te kondigen. De bezoekers van Bokkerij kijken raar op. De champetter van het dorp roept iedereen bij elkaar. Het is oorlog. Alle mannen moeten naar de kazerne. Die schiet niet op een andere werkman. Nu maandag, 100 jaar geleden, begon voor ons land de Eerste Wereldoorlog. En de hele zomer wordt dat verhaal verteld in Bokrijk. De dorpsbewoners zijn het niet altijd eens. De ene heeft heel veel vertrouwen in het feit dat onze jongens het land gaan redden. De andere wordt meer en meer ongerust. Dus eigenlijk tonen onze Bokrijk-acteurs het leven zoals het was in een dorp in Haspengouw 100 jaar terug. Soldaten van de 11e linie, gaan nu meteen terug naar de kazerne. Daar krijgen jullie verdere instructies. En de Eerste Wereldoorlog is echt overal deze maanden. Vanaf vandaag zal deze serie iedere vrijdag te zien zijn op onze zender. Het is het verhaal van Mathilde Paukens, dochter van een schoenmaker uit Peer. Haar geliefde Baptiste moet naar de oorlog. Dus in het begin van de film krijgt Baptiste de opdracht om naar de oorlog te gaan. En zijn vrouw is zwanger van hem, alleen weet hij dat niet. En eigenlijk gaat het hele verhaal over dat zij niet weet of hij gaat terugkomen of niet. De serie en Bokrijk zijn allemaal onderdeel van het grote project Limburg 1914-1918 van de provincie. Ook Limburg werd getroffen tijdens de Eerste Wereldoorlog en dat willen ze nu tonen. De provincie heeft €850.000 over voor het hele project. De Limburgse steden en gemeenten betalen nog eens €700.000. Ik zie dit als een investering om ook onze jongeren bewust te maken van de ellende die 100 jaar geleden zich afgespeeld heeft, ook in Limburg. Maar ook een investering om kleine verhalen van 44 gemeenten te bundelen. Op 19 september start er ook nog een grote tentoonstelling rond Wereldoorlog 1 in Sea Mine in Genk.